nou helemaal afsletten? Hij wordt momenteel helemaal afsletten. Ja. Om even te zien wat voor auto's er naar de steembouw af te nee. En desnoods is er nog bij te slepen matten. Dus ja, en de verwachting is dat hij echt door de Veerdam heen rent. En als het gewoon levensgevaarlijk met alle toeristen en alle ramtoeristen neem ik dat maar niet even door de pier heen rijden willen. Ja, dus dat Net vertrouwd? Dat is net vertrouwd. Nee, dat is levensgevaarlijk in principe. Voordat de pier afsletten wordt, komen een soort mensen te zien naar het wetter. Ik naar de laatste veerboot die nog naar het Amelon ging om 4 uur heen. Dit hard wordt, hè? Dit is geweldig. Spektakel? Ja, natuurlijk. Er zijn misschien ook heel veel mensen verder die het natuurlijk net mooi vinden, maar ik vind het geweldig, hè? Ja, geweldig. Ja, een heel spektakel, ja. Dit is de shuttle, hier alle je mensen die hier nooit komen. Die komen je nooit te zien, die hebben het op de radio. Als het wetter zakt, wordt het dik weer vrij, nadat het schoonmaken is.